Storm Klaas van Tornau duikt als eerste een van de drie zandbakken in voor Bart Welles, Schimunek, Kevin Pauwels en Rob Peters. Erwin Vervecke is weer niet goed weg en Sven Nys heeft zijn start compleet gemist. Hij won hier al twee keer, maar nu wordt het moeilijk. Ik ben vertrokken en ik schakelde een keer mis en dat is 5 seconden en ik kon niet echt kracht zetten en ik zat helemaal achteraan. Vooraan wacht van Tornau niet op Nys en ook niet op Welles en Pauwels. De West-Vlaming neemt snel 20 seconden op zijn twee ploegmaats en de aanklampende Niels Albert. Nys is al opgerukt naar de 6e plaats op 40 seconden van leider van Tornau. Half koers rijdt hij van Tornau nog steeds op kop, maar hij geeft geen frisse indruk meer. En Welles is alleen in de achtervolging gegaan. Pauwels is derde, Albert vierde en vlak daarna Sven Nys, die als een bolide door het zand stuift. Welles rijdt naar Van Tornau en Nys is over Albert naar het wiel van Pauwels gesprongen. De spanning stijgt in Zonhoven. Welles voelt het gevaar en rijdt in de voorlaatste ronde weg van Klaas Van Tornau. Nys is nu alleen derde, maar het beste is eraf. Nys blijft derde en Bart Welles wint. Sven had een slechte start, dus we moesten sowieso blijven geven van voor. En toen ik zag dat Sven geen seconde meer dichter kwam, ja, dat gaf me wel vlog. Als ik... Dit is je hoeveelste overwinning? Mijn eerste dit seizoen. Ik ben heel content ermee.